En Famira loon to heel ontspannen, want trafas no de na Scrabble bingo mes erger je niet, maar sowieso veel huiselijke activiteit in de familiesfeer. Let wel met social distancing en al. Ready na adecoloog, afgestudeerd van decologisch faculteit, gespecialiseerd in de decologische wetenschappen, master in decologie, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAE-programma. Tabadek. Wel, dan vallen we gelijk met de deur in huis. En if was sanga door dat we schroeven pot bakken opnieuw. Want agers lekkie de jessie tranga wins i nanga player. Het lukt maar niet. Is het bewusteloos of misschien puur een toeval? Want asane gersi. Lek na juist den biertype verwacht dat den jamu en de lighter vloed. Dat juist in den biertirati ze luisteren gewoon niet. Maar saneng na bewusteloos, toevallig, samen ongehoorzaam, burgerlijke ongehoorzaamheid. Zeep zijn na konder eigenlijk jongens. Zo. Wel, o Jeremia. Dat bakka in Zuid hadden ze het vervelende in de huid. Want abegeerlijk na provoceerde land en dadel. Tak doe nou. Ja, ik kan go. Tak doe nou. Tak, ik kan go. Oh, ze deden het gewoon. Is het toch, is een effect van doe het. Ze doen het. Oh. Je leest a tekening en volvo. Maar dat im gebreken taki. Wat advies die de scoot. Vanuit de ecologische dienst. Komma, wiep ding. Nee, even netjes, arki. Want dadelijk hier, decoloog, hoe kan je dat? Nee, luister wat ik bedoel. Komma, ja, de scout mij bedoel, arki, de dienstdoende ambtenaar. Look, wat de man die hoort in bad. Nee, arki zijn mij bedoel. Wiep ding. Het woord wiep, wee, waarschuw, i. Individueel. E. Eenvoudig. P. Persoonlijk. Oké. Nee, no vos ukong. Nee. Arkiboom. Mogien baka. Als oplossing voor het feit. Dat agerleki ze horen maar ze luisteren niet. Dat we tak komma wiep ding. Nee, met tak rechts is met die hoofdinspecteur naar de mek asena boskopo dus go met de malik in a public relations man. Dus dit is na afkorting, komma wiep ding. If je begrijpt me verkeerd, ik voer a trouw wiep uit, dan ben ik daar niet voor aansprakelijk. Maar zou je bedoel eigenlijk, nou waarschuw, ja, W, I, individueel, ja, E, eenvoudig en P, persoonlijk. Wiepding. Zo. Want agerlijk a informatie net dringen door. En daarom ik a korps doe een beleefd beroep op de ouders. In de kinderrijke buurten. Waar de vader vaker de hoeklandmeters zijn. En de moeder de alleenstaande vrouwen die 's middags alleen staan. Maar 's avonds niet alleen naar bed gaan. Dan geberekend taki. Dat in de buurt dat juist de mij doen no speciaal no. Wat oproept dat de ouders om die kinderen in het gareel te houden. Je begrijpt. Dus daar ben je op chin sweepy. Ik ben teken pot tapi anu. No atron anaconda. Dan no im temeng. Man, zeg voor God. Kwenten zo. Want agerleki ze horen maar niet. Desondanks a partiële lockdown. Unatak avondklok. Want die tak avondklok, ik creëer een schok. Want dat is maar ik begin denken de jaren 80, daarom bewust en onbewust, ik bedoel, bewusteloos, nee. Bewust juist gebruik aan woord avondklok. Maar partiële lockdown, omdat dat nasa niet zo. Je leest a tekening en volvo. Dus dat omgeberekend taki. Als ze niet luisteren. Dat als ze gerleki. Den schrijf edu mee. Naar een promoting voor a mogelijkheid. Voor a verspreiding. Voor a COVID-19. Zo. Je leest a tekening en volvo. Ta.
Padek. En dan agersleki a actie sabota RKZ nanga diakonesse ziekenhuis om een probleem die wij op insernang. Want hier vertolken we en praten alle talen, maar hebben steeds een probleem bij het betalen. Het lijkt wel lexareetje of onsayer besingwalisi. Telkens, als ik mijn geld moet krijgen. Nee, maar besingen telkens, alsof ze praten over me. Maar het is telkens, wanneer die mensen hun geld, hun loon, hun salaris aan een toevalligheid tak dotjes wampchin chaka gewoon ongepland. Nee, na monitor die dem kiezen zien, baka die de roken a heer moet nadat ze arbeid hebben. Je snapt ze me bedoelt toch zo. Je leest a tekening en volvo. Dus hem gebruiken taki a eventuele werkneerlegging voor een personeel dat een assent vindt census ziekenhuis. Dan een diakonesse de afgewend omdat de overheid het geld, een monitor, een cupula van deze 2 ziekenhuizen gisteren heeft gestort. Jongens, sang. Zij ze eigenlijk, jongen. Naar zeggen voor Naro. En tem tak Naro, dat bedoel ik de bondsvoorzitter Robbie Narendorp. Tem geberekend taki. Dan beide zieke instellingen hadden gisteren gedreigd. Hij zou vast aan de stella ultimatum, een vervaldatum van een bedreiging. Dat if monitor, no Dorothy, if sentiment, no paisandu. Als hun loon, ja, weet ik, je boemtje, ze lonen en ze waren chagrijnig, want ze werkten hard en hun loon konden ze niet krijgen. Zo. Je leest een tekening en volvo, maar hij vindt het lastig. Hij vindt het gewoon een beetje misselijk. Ja, gewoon een beetje misselijk zeg. Dat steeds, als hij moest eerst een steeds maandelijks terugkerend evenement bij een verbandplakpot ging. Als je begrijpt wat ik bedoel. Je leest een tekening en volvo. Dek. En dan, het is er nu 10. Het is er, nee, het zijn er. Ja, het is zijn. Het aantal is op 10, maar het zijn er 10. Oh ja, zuiver. Nee, correcte grammaticale. Nee, nog meer gram. Want de leerkracht zag in Nederlands ook toevallig aan de ecologie. Maar het aantal COVID-besmette patiënten is nu officieel bijgesteld op 10. Dus soms mijn actie. Kom actie de verslaggevers. Ja, want kan dit of dingen arki. Vooral Bisham, Chandralal. Ja, Sabi. Vangerlijk ding verslaggevers. De beter van informatie voorzien dan een heer fit, COVID, nooit fit, bijna fit 19 team. Want zijn ze wel fit en up-to-date? Want in een persconferentie, dan een verslaggever, journalist of journalist uno zap ete. Maar anyhow, wat masang, verzamel aan nieuws. Ze evangerlijk ogen en oren der samenleving. Pot en oren te luisteren. En agerlijk uit de ecologische informatie. Dan Bisham Chandralal die stel een vraag. Broeiadores a hertelling na een zogenaamd COVID-19 team. Bij aan mijn actie kunnen we die persconferentie niet zo beëindigen zonder om te vragen. Als het zo is, Arki, dat er al het 10e geval is, moet ik maar wacht even. U go van 8 naar 10? Wat is gebeurd? Want in een COVID-laatste conferentie, een congres een programma met alleen nog wat reclame moet het krijgen, want voor de rest entertainment in een boenunus. Dan heb ik gebreken, Taki, de vraag binnengesteld. Is er al een nummer 10? Attack nee, we hebben een nummer 9. Attack nee, Isabi. En kijk, dat ben ik me even. Want de antwoord voor een deskundige of een persoon aan het woord op dat moment. Arkino? Geef aan dat nee, het is 9. Het is niet bekend. Want dan, if je betak wel een geval deze, u aber redelijk vermoeden agers, want daga smer, want dago en hij blaf en ataya want ketty, maar we weten het nog niet zeker. Dan ik attack ai, idee na niet tigriti. En plotseling, bam. De teller staat op 10. Je leest een tekening en volvo. Dus tangano, we tan barbecue Juventus. Alas massa tuned in de Arki Radio 98.9 FM. Tak tai osso. Zoek wat ontspannen sandu. Breng wat tijd door met de familie. Maar kom niet te dicht bij mij. Zo. Lockdown. Dek. En dan im gebreken taki ook toe
Want internationaal, want we staan het jaar schrijft wakadape. Want je afvraagt van, is er niet een lijn die loopt? Want eigenlijk no de COVID is killing democracy. Wakti. Want met een COVID-crisis, pe eigenlijk u bestellen vraag, taki if de man bespang, maar eigenlijk de man is spang. Je begrijpt? No den is spang. Echt den is spang. Want pe eigenlijk in een periode, voor een huisquarantaine, je kan pot was zo dat die, hey, tampude, en op contact met een NCCR om de zoveel tijd om die informatie te melden van de persoon die in quarantaine is. Dan weten we het. Begrijp je? Maar neem geberekend taki. De libatori me kan go op zijn eigen beloop op de eigen model. Omdat na dingen zit dat spel en in dingregels de alles aan het tel, weet je wel. Dus neem geberekend tak no de wetgeving. Zet de mouwen pas aan. En mek taki a bedrijfsleven actie tak ma wakti hori blo. So. Want if we rij wan passie. Bij misschien tak het lijkt alsof jij achter het stuur bent. Je snapt suma rea you know. Suma hoe de we die controller. Oké, zuiver. Maar dat gerlijk hoe de tap een graad passie, maar dat je bigi slinger chinso. Maar dat nowhere rij tap een bergi sei warafijn. Wakti. Dan no kan liep je baka stuur via kotti schijn. Je begrijpt wel wat ik bedoel, toch? Zo. De Vereniging Surinaamse Bedrijfsleven vindt dat er een goede discussie moet komen over de wet uitzonderlijke toestand COVID-19. Zeker omdat fundamentele rechten van de burgers beperkt zullen worden, Arki. Want kan die nog staan voor dan je volvoer aan de ecologie, broken, verstaanbaar, verteerbaar, hoorbaar. En bijna kan vieren is er Arkino. Over deze wet moet een brede discussie komen. Dat want taka krutum koti, taxibedrijf Fulltank. Juventus zei Arki moest begrijpen, je moet begrijpen wat er gaat gebeuren bij deze wet. En daarbij moeten alle sociale, ook maatschappelijke en alle andere groeperingen in de gemeenschap betrokken worden, zodat alles aan kan go goed. Nee, eigenlijk gewoon goed. Je begrijpt wat ik bedoel toch? En af de perfect, en af de uitmuntend, maar me kan go gewoon goed. Je begrijpt wat ik bedoel. Zo. Maar ik berekend taki. No de asan gerleki na de mij teka bal vanaf a goal. De passen het voor niemand. De Maradona. Want Maradona betekent vanaf het middenveld, maar zij komen het halen bij die goal. Ze passen het voor niemand. Zoeken geen informatie. In Biggie Ossof Kondre moet er een eerlijke discussie komen tussen oppositie en coalitie. Want de man dat vertegenwoordigt afvallig. En isabi tak ube broken gig bas steeds met kan staan voor toch. Want dat tap de soort momenten die zie. Dat je begrijpt dat wacht even. Sana je mening. Maar suma dat je moest je mening kan visie. Suma moest stem namens you. Suma moest tek a besluit sa you be one teki if you ben de dape. Suma you pot dape. Boy mi no sabi ara mi no stem. Suma takasan dat. Oh dus you no stem. Dus heb sana san. Hey, wakak mo po. Je gaat na padat zie. Nee, je snap het? Jo. Want volgens you te no stem dan een geweldigheid. Nee. Dan tak je nou een lafaard. Het nap na zei hij neem ik no aan besluit. Want je no tof genoeg. Je vindt dat je no dwing. Oké, na you zaak maar arkino na you steng e dwing. En daarom ik you steng dwing toch. Suma you pot dape takanga ding. Sure. Dus naar zeggen voor meneer Brian Rente. Daar maar no one awet dis Lorente. Dus daar maar begin geberekend tak nu gelijk. No de. Begin taxibedrijf naar een heer maatschappelijk middenveld. Voor zorgen dat awet uitzonderlijke toestand. Want aan een noodtoestand aan allemaal corrigeer me deko ulukasan. No aan dat van ja. Aan kan de een noodtoestand. Nee, aan een noodtoestand schrefi. Nou een wet uitzonderlijk. Nee, aan uitzonderlijk. Misref ik go in de fout. Arkis aan. Correctie. Wet uitzonderingstoestand COVID-19. Zo heet die wet. Zo staat hij ingeschreven. Begrijp je? Zo CBB Shabing. Uno sap suman en masuman en pa. Maar zo heet hij officieel. Hoe heet die wet? Wet uitzonderingstoestand COVID 2019. Dus dat was een takkie. En ook 2019. Dat COVID-19. Zo.
Je leest a tekening en stamper. Maar uno Sabrina ete. If no dekbaar na blessure tijd die DNA. Een vertegenwoordiging voor uno allemaal sa etang tussen Atumak gebergte. De Atlantische Oceaan. De Marowijnen en de Quarantijnrivier. Maar meneer Brian Rente af graag tak atordisi. Vos ago in uitvoering. Dat het heel goed besproken is. Dus niet te goed, niet bijna goed, niet eventjes goed. Maar gewoon goed. Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En je weet waar ze wonen. Niet ver van elkaar. Je hebt miscommunicatie. En als je 2 straten verder rijdt op dezelfde hoek, woont misverstand. En als je verder gaat, krijg je misvatting. Dus allemaal hebben te maken met één buurt waar ze wonen. Zo. En het begint meestal met miscommunicatie. Oké, Arkie. De actie van de bond bij Slaans Hospitaal is gisteren niet doorgegaan. Mijn god, gelukkig. En het is geen 1 april, maar hoor. Arkie zijn met taki. Zo. De plooien zijn glad gestreken. Dus dan tak alle strijkijzer faya tanga no. Bondsvoorzitter Imro Edam heeft de leden met een ingesproken bericht geïnformeerd dat alles nu duidelijk is. De actie is om in thuisquarantaine te gaan opgeheven. Wacht even. Dus ze zouden vrijwillig in thuisquarantaine, maar voor de waarom dan zo. De bond wil de garanties hebben over de veiligheid, want im geberekend dat a personeel o de heel petty label nanga den COVID-patiënten en des mabe wasabi if den PPP personal protective of PPG no gear. Ja, anyhow, uitrusting. Dat me bedoel. Zo. Maar agerleki, een misverstand bij de Bonds Slaans Hospitaal is opgeklaard. Dat wantaki is opgehelderd. Is niet meer zo wazig. Ik kan zien dwars door de situatie. Dus dit misverstand is zonder miscommunicatie en een misvatting uit de miswereld geholpen. Decologisch bekeken. En dan kies was Saritori. De politie van Livorno heeft zondagmiddag het ontzielde lichaam van de 61-jarige vrouw FC geborgen. Dit slachtoffer is zaterdag van de Jules Albert Weidenbosbrug gesprongen met de bedoeling een einde te maken aan haar leven. En in gebreken taki van de politie, dank de familie bekom melde taki als slachtoffer bij de erg depressief, maar altijd utakenkba. Mensen, zelfmoord nooit een oplossing. Omdat wie soort probleem i abi, if i tekip ting, takanga was massa abibje ervaring in alibi wa moro ouders, maar nog takanga je leeftijdsgenoten, want dikwijls de dat op de sem probleem, anga sem onbegrijpelijk YouTube. Isabi toch, zoeken was man, zij kan vertrouwen en praat het uit, omdat zelfmoord nooit een oplossing. Je pot heer familie nasari en je hebt nog een garantie dat bakarati ogo moro boom, want isabi toch de ziel lief door, zeg men. Isabi toch zo. Maar van deze plaats uit condoleren wij de nabestaanden en wensen ze heel veel sterkte toe. Saritori. Dek. En miskrik. Mitak security guard pijp militair om gerucht van corona. Wat? Zeg, wat? Wie? Wel, ko je me ataki. Nyankoi. Geiersvlei. Kokkies aanmelding. Tako security guard. Harold T. Harold en T. Nee, Harold T. Familienaam T. Oh, sorry. Is aangehouden en in verzekering gesteld wegens zware mishandeling. Want in gebreken taki, deze 32-jarige security guard heeft een militair gepijpt met een pijp. Ama bewerk aan een pijp. Ama tiki aan een tiki. Dat zouden we zeggen als je iemand had geslagen met een stok. Isabi toch, mil ilat amang nangawa lati. Isabi, i pijp amang nangawa pijp. Van daar komt het. Nee, begreep het. Want om eens met Luca Radius of zo. Oh man, die dirty-minded people. Zo. Dus deze security guard, die militair pijpte met een pijp. Zo dusdanig tak ama hoa heel zware letsel ervan over. Om wat corona gerucht sanasani. Lolo taketja bruya. Lolo taketja weer de wat tak sana lariteit zo.
om wat gerucht. Jongen, man, denk je effect om gerucht? Maar zij na kondre eigenlijk, jongen. Zo. We arki, lukusi, luister, hoor, begreep, kijk en verstaan. Het gebeurde bij een winkel aan de Gomperstraat. Harold is bewaker te werkzaam bij de supermarkt. Uit politioneel onderzoek blijkt dat hij, de militair, met zijn vrienden naar de winkel was geweest. Terwijl hij in de winkel aanwezig was, drong het tot hem door dat deze winkel op social media was besproken en dat de eigenaar symptomen vertoonde van hoogstwaarschijnlijk corona. Zomaar, Archimedes. Lolo taketja broeia, tak sanetja weer. Zeg niet zomaar dingen, want op social media de man vindt dat hij een winkelier vertoont symptomen voor corona. Gewoon je lukoasma dat je ziek corona, dat is puur Suriname, hè. Nee, dat is echt puur Suriname. Vroeger zat er een look op afstand if je hebt iets. Dat had je ook, hè. Gewoon aan de mij look. Maar op iets meer. Dat komt biggie. Snap je? Zo. Dat na sarana maar eenmaal. Nou de man controle COVID-deskundigen. Ze zien COVID op een afstand. Arkino. Dus hebben geberekend taki. Baka die ator biggie taki. Dan een militair die bij een burger gekleed. Biggie gotek verhaal naar een security guard. Beide mannen raakten in een woordenwisseling. En bijna woordenwisseling bo controle kofuwisseling. Echter gaf de militair geen gehoor, want im geberekend taki a security guard aksamang tak lukuno isap tak delpi besing wasa ina alekerus reten part 2 tok saneng. Kak mopo jamang zo. Maar een militair tak aan wakak mopo dape. En dat wan taki, uit boosheid, pakte de security guard een pijp. En hij pijpte die militair gelijk ermee. Ter plekke in het openbaar, jongen. Maar zij na kondre eigenlijk, jongen. Zo. Je leest haar tekening en valvoer. Dus een discussie. Om een corona gerucht. Dat corona dena winkri. A security guard aksama tak meneer wakak mopoja. Maar nee, die militair zijn oor was hard. Hij wilde niet horen. En hij werd ter plekke gepijpt. Met een pijp. Begrijp wat ik bedoel? Zo. En Harold is in verzekering gesteld. Ano in wa agu staat wetang. Ta. Pa. Dek. Adese lo Pirien TV, woi. Adese je Pirien TV, woi. Adese lo Pirien TV, adese dis lo Pirien TV, woi. So, lek faba batouchi besingetak, woi. Arkino, Want agers lekkie hier wel en daar niet. Volgens mij, COVID-virus, lukude, of was security guard, of was musumbla taxi. Is dat zeiden? Wanneer een COVID-instelling voor een partiële lockdown taki eigenlijk in een movement toe tussen 8 uur 's avonds en 6 uur 's morgens. Dat want tak de COVID-virus en kies kans voor rust uit en wiki maanden en de fit op straat. Maar heb geberekend dat voers maar bestel een vraag aan de DC. Maar DC leg wel eens even komit unumek ustaver. Want Uyeremia taki gelegenheden waar er meer dan 100 mensen bij elkaar staan. Dan eigenlijk Amus Tapuripa. Maar dan hoe kan het dat bij de Centrale Bank van Suriname, ik bedoel de Chotelal Business van Suriname, ja, Chote, me bedoel, in Baghdad en we zijn een big up die Chotelal apart, trouwens, lange man met die moeder, kan gwa gem moro, gem gesloten momenteel. Maar arki buur, dus ik berekend dat je een virus ook, een virus naar de aanwezig dat of even verder komt, of je hebt aan tegen een virus. Want volgens mij Chotelal op een speciaal team dat no onderschatting. Want ama op een x aantal maar in dienst. En is dat de man ook op de werkarmen. Dus volgens mij de man tek wat de werkarmen ding. De onzichtbare werkarmen. Voor hoor op het COVID-loos. Zo. Maar op de vraag. Deze, wat gebeurt er daar? Dat was that's all, folks. Ik ben eigenlijk ik begrijp zijn bedoeld ook zo. Want ik gebeurt dat aan deze het draaien om de hete brei. Eigenlijk aan mij draai donuts lek van wat de wagi ben wat draai donuts is de irangu. Shut up, apassi donut toe. Maar trouwens, do not. Je begrijpt wat ik bedoel zo. We arki, lukusi, luister, hoor, begrijp, kijk en staver. De staatsraad heeft geen consensus bereikt. Dat wat de staver makandra. Ze hebben het niet kunnen begrijpen. De bereik overeenkomst. De discussie
en zorgpunten zijn kenbaar gemaakt aan de hele meneer voor de tweede keer Desiree Delano Bouters. En ook toe formeel de mag geeft aan Sankan dit een probleem. Want berekend dat als en indien een regelgeving dus go in werking, dan bijzondere rechten van de burgers no telmoro. Bepaalde zijn ook de mogelijk per jou. Look even, no de ja moeite ba. Dan gaat thuis blijven 8 uur. Dat in mek wat je berekening en berekening viserevi. Wat er allemaal nog zal kunnen met wet uitzonderingstoestand COVID-19. Maar als staatsraad no bereik overeenstemming over een wetvoorstel. Dus de actie des revi. Dat als en indien. If a note disi. No potu in moro bigi note. Tefkeba. Wil je note zo vaak. Dat kan gerlijk hoe dentro note. Muskaat. Je leest haar tekening en volvo. Maar in berekend dat je 100 ponden donuts en melden je dat er nog altijd op bestelling de mogelijkheid is om te bestellen en jouw donuts op te halen. Let wel met inachtneming van alle COVID-regulations. Daarmee bedoel ik dat je kon na ver contact, is ook naar afstandsbediening, zetten, halen, wegwezen, hand sanitizer. Niet meer met 2 mensen in de shop, maar 1 persoon zal toegestaan zijn om binnen. Dus het wordt niet van, nee, niet gerend en geronnen meer in de plaats, begreep je? Snap je wat ik bedoel? Maar bestellingen nog steeds mogelijk. Weet je. Ben dat dekkoloog. Afgestudeerd van dekkologisch faculteit. Gespecialiseerd in die dekkologische wetenschap. Master in dekkologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in uw EG-programma. Tapadek.